Tros tot 6, de middagshow. Een zomerfestival Voerendaal. Vorig jaar een dikke vette hit. Dus dat moet dit jaar overtroffen worden dan? Ja, altijd. Ik ben altijd de volgende keer nog een stapje meer. Dus we hebben nu bijna 40 activiteiten in 10 dagen. Dus mensen moeten echt even naar Voerendaal komen om alles mee te maken. Ja, mensen die dit nu horen en zien en denken van... goh, ik vind dat interessant. Lees het even mee via, ik neem aan de website van Voerendaal waar het op staat. Ja, maar ook onze Facebookpagina Zomerfestival Voerendaal. Zomerfestival Voerendaal, daar kunt u alles lezen. Even over jouw achternaam, want daar valt iedereen je waarschijnlijk mee lastig. Maar wat een mooie. Ja, dat is een typisch Limburgse naam. Afkomstig uit ons mijnverleden natuurlijk. Mijn opa heeft 40 jaar in de mijn gewerkt. Dus dan kan je wel eens Ogra Jensek eten. Ja, kun je niks doen. Ik zou zeggen, als ik het zo hoor, het is Pools. Mijn oma was Poolse, maar mijn opa was Sloveens. Oké. Ja. Mooie naam. Dankjewel. Oké. Prima. Nou, dat gezegd hebbende. Wat gaat er dit jaar en vooral wanneer gebeuren, Fenna? Nou, aanstaande vrijdag hebben wij een spetterend openingsconcert samen met Jacques Vinders. Die optreedt met 6 koren uit ons dorp. Uit onze hele gemeente eigenlijk. En mensen hebben online kunnen stemmen voor hun favoriete liedjes. Dus het is niet dat de koren nu zelf een keer het programma bepaald hebben, maar het publiek heeft het bepaald. Oh, wat goed. Dus eigenlijk op verzoek. Ja, we wilden een keer iets nieuws doen. En normaal zit je altijd op het blaadje te kijken wat gaat er komen. Maar eigenlijk weten de mensen het nu al. Ja, en als iemand dat moet begeleiden is dat Jacques Vinders. Want die kan dat als geen andere. Ja, ik vind het is zo'n lieve man. En hij zingt geweldig. En ik verheug me nu al op die vrijdagavond. Kan ik me heel goed voorstellen. Ja. Oké, want we zijn nog 2 weken. Hè? Ja, we hebben heel erg veel activiteiten. Aanstaande zondag is bijvoorbeeld een Culiculti Kastelen wandeltocht. Zo, een Culiculti Kastelen wandeltocht. Ja, dus culinair. Ja. Hapjes en drankjes onderweg. Cultureel, optredens onderweg. En je komt langs 5 mooie kastelen in Voerendaal. Kijk, dat is een mooie route. Ja, en de mensen vertrekken vanaf de Zomerfestivalmarkt, waar allemaal ondernemers staan. Ja, en zo, het schijnt 28 graden te worden. Dus het lijkt me een mooie dag om te gaan wandelen. De weergoden zijn met ons. Gelukkig maar. Ja, maar het is heel breed, hè, het Zomerfestival. Ja, we hebben bijvoorbeeld ook een hele mooie lezing. Voerendaal, weet je, dat is het best bewaarde geheim van Limburg. Dat weten de mensen nog niet. En dat gaan wij onthullen. En al helemaal op de lezing die maandag de 12e om 7:30 in Windhagen is. Kunnen de mensen alles horen over de geheimen die Voerendaal te onthullen heeft. Maar er zijn ook bijvoorbeeld op het gebied van lichte muziek, noem ik dat dan. Café de Haas, open podium, popconcerten, van alles. Dus voor ieder wat wils, ook voor jong en oud. We hebben een voorstelling in de wei. En voor onze ouderen zijn er ook allerlei dingen georganiseerd. En we sluiten af op 18 juni bij Kasteel Kortebach met een hele grote kunst- en muziekbeurs. Oké, en dan is het voorbij, dan is het klaar. Ja, maar dan zijn we wel 40 activiteiten verder. Dus ik denk dat mensen echt even op de Facebookpagina moeten kijken om te kiezen wat zij interessant vinden. Ik wil zeggen, want je noemt dan een paar highlights, maar het is natuurlijk ook te veel om op te noemen in een tekort tijdsbestek. Ja. Maar wel fantastisch wat er allemaal gaat gebeuren. Hè? Ik bedoel, het is koren, het is culinair, het is van alles voor ieder wat wils. Ja, het is eigenlijk om te laten zien wat Voerendaal allemaal in huis heeft. Maar vooral ook om mensen eens uit te nodigen om naar Voerendaal te komen. Vandaag sprak ik toevallig iemand die zei... ik was een poster aan het ophangen in Simpelveld. En toen zei ze tegen me... Ja, zegt ze, Voerendaal is gewoon een ideale gemeente. Er gebeurt zoveel, het is zo mooi. En ja, tegenwoordig moet alles maar snel. En door en hip. En af en toe heb je daar gewoon helemaal geen zin in. En dan wil je gewoon even lekker jezelf zijn. En dat kan in Voerendaal tijdens ons festival. Daar ben je lekker zen 2 weken lang. Heerlijk, lekker genieten, eten, drinken, leuke dingen meemaken. Daar gaat het toch om in het leven. Ja, absoluut. Gewoon wat leuk. Nou, check het allemaal eventjes via Facebook in ieder geval. Zomerfestival Voerendaal, de Facebookpagina. Of je kijkt op de site van de gemeente, voerendaal.nl. Daar vind je ook een hoop informatie. Nog iets verder wat je wil, je bent er nou toch? Iets waarvan je zegt, nou dat moet ik er even noemen? Nou, ik zou zeggen, ga ook even naar Trintelen, naar de Bernardeshoeve, want daar is de Kopsalon. En daar kan je nog een paar mooie geheime verhalen van Voerendaal gaan beluisteren in een vintage kopsalon. Die is voor hoofdzaken. Een vintage kopsalon is voor hoofdzaken? Ja. Ik voel een hele hoop tegeltjes aankomen die gemaakt kunnen worden daar. Dat zijn mooie uitspraken. Kom je ook een keer langs? Oké, dat moeten we een keer inplannen. Ga je lekker op het terras zitten, even naar de kopsalon... en dan mag je daarna je tegeltje gaan invullen. Ik ga mijn tegeltje invullen. Je kunt daar overigens ook mooi wandelen bij Trintelen. Ja, zeker. Van Trintelen loop je zo naar Ubersberg... en dan kan je daar lekker champagne ontbijt in de wei gaan doen. Of naar IJs, naar de tv-toren. Nou goed. Ja, dat is niet gemeente Voerendaal. Nee, precies. Dan ook in een andere gemeente uit. Goed zo, Fenna. Ik denk dat we even kijken of je scherp was. Maar dat ben je wel. Goed, erg leuk dat je er was, Fenna.
ik wens je 2 fantastische weken toe. Vooral heel veel drukte. En drukte dan in de zin veel bezoekers. Dus komt allen naar het Zomerfestival Voerendaal. Vanaf aanstaande vrijdag tot en met 18 juni. Als je denkt van, goh, wat vind ik leuk? Nou, check het allemaal eventjes, zoals gezegd, via de website of via Facebook. En dan komt dat allemaal wel goed. Dankjewel. Leuk dat je er was. Fenna Orgajenček en veel succes. Dank je.